Het verschil is 12 punten op de ranglijst in het voordeel van FC Den Bosch Jong AZ dat het moeilijk heeft in de Jupiler League. Niet geheel toevallig, de ploeg is nieuw. Zag bovendien een aantal mensen doorschuiven naar de selectie van het eerste. En zo staat er vrijwel wekelijks een andere opstelling op het veld. Dit is toch de eerste mogelijkheid voor Jong AZ. Via Reinders na een goedlopende aanval in de 10e minuut komt Jong AZ voor het eerst dicht in de buurt van doelman Heemskerk van FC Den Bosch. Tweede mogelijkheid voor Jong AZ. Eigenlijk in dezelfde minuut. Die aanval loopt door van Alkmaarders. De wedstrijd wordt gespeeld op het trainingscomplex bij de Wormer. Dit Korenjoek en Heemskerk. Den Bosch dat van zijn 10 uitduels er slechts 2 wist te winnen. De punten worden voornamelijk bij elkaar gespeeld in thuiswedstrijden. En pas na een minuut of 18-19 de eerste serieuze Bosch-aanval via Blummel. Bal voorbij de tweede paal kan net op tijd worden uitverdedigd. Dat gebeurt heel beheerst door Church. En die wordt daarvoor bedankt door zijn doelman Olij. En dit is het begin van een fase waarin Den Bosch wat sterker wordt. Niet veel later. Aanval vanaf de linkerkant. Dit Blummel krijgt hem terug, neemt hem in één keer met links. En ook dit is geen onverdienstelijke poging voor de man die er dit seizoen al 9 maakte. Jong AZ dat onder meer in de winterstop ook nog Fred Friday zag vertrekken naar Sparta. Levi Garcia dos Santos vertrok. Dit een kopbal onderkant lat van Jacobs. De herkansing is van Druif. En het elftal van Martin Haar en Danny Landsaat neemt na 25 minuten een verdiende 1-0 voorsprong op FC Den Bosch. Daar kan Heemskerk niet bij. En als Druif als eerste het snelst reageert, heeft hij de goal achter zijn naam staan. Ruststand 1-0. Dit de tweede helft met aan de bal Blummel. Den Bosch dat in het begin van de tweede helft op zoek is naar een snelle gelijkmaker. De bal voorlangs gespeeld door Vossenbelt. Uiteindelijk overgeknald door Blummel. Na een halve mistrap, ook dat nog, van Mert. Maar Jong AZ heeft eigenlijk alweer vrij snel het initiatief terug. Church. Bal blijft een beetje hangen en wordt naastgeknald door Korenjoek. Goede mogelijkheid voor de linkeraanvaller van Jong AZ. En inmiddels zijn we terechtgekomen 23 minuten voor tijd. Een mooie lange bal, bestemd voor. Dit is hem, Van der Winde. Die legt die bal voor, krijgt die bal terug voor zijn voeten. Dan een misser van Vossenbelt, opgepikt bij toeval door Blummel. Maar die weet er wel raad mee. En die benut dit buitenkansje en zet FC Den Bosch 22 minuten voor tijd op 1-1. Een enorme mistrap van Vossenbelt. Bij toeval de bal voor de linker van Blummel. En daar kan Olij op de doellijn bij AZ helemaal niets mee. De keeper geklopt. En de stand gelijk. Bellassani meegegeven. Jacobs, oh, die bal kan er zomaar in. Het zal niet zijn bedoeling zijn. Hij maakt indrukken bal te willen voorgeven. Maar de lop van Jacobs belandt op het doel. Dit de volgende mogelijkheid voor Jong AZ via Wijndal. Die schiet voorlangs. En zo heeft Jong AZ zich snel hersteld van de gelijkmaker die het incasseerde. En is het eigenlijk, hoewel de tijd begint te dringen, toch weer opnieuw op zoek naar een voorsprong. Dat zou kunnen via Druif, de man van de goal. Maar ook hij mist. En zo blijft het 1-1. Inmiddels zitten we minder dan 10 minuten voor tijd. De hoekschop is van Blummel. Die bal wordt verlengd met het hoofd. Veel AZ'ers achterin. Toch komt er een mogelijkheid voor een invaller van FC Den Bosch. Het is Van der Zanden die overknalt. Het is de laatste kans van dit duel. Het eindigt op 1-1. Ieder een punt. En dit het afscheid van Jong AZ en FC Den Bosch.